Welkom bij het Cambuursjournaal. Nee, geen wedstrijdbeelden, want Cambuur speelt pas morgen zijn wedstrijd in Rode JC in Kerkrade. Maar vanzelfs, wel een Cambuursjournaal. Maar de training van Freed, dus even zien hoe het ervoor zit. Wij vregen het aan Henk de Jong, de trainer van Cambuur. Ze hebben een goede ploeg. Jamie Jacobs kennen net. Ziet er wel goed uit. Robert Moulin kan weer rennen, gelukkig. En Mitchie Paulussen is ik weer op veld. Nou, verder is Antonia doet het goed met Curaçao. Dus nee, alleen die ben er net bij. Isaac Kolon is er wel bij, hè? Isaac doet het weer goed. Dus Kan die in de basis beginnen, wat denk je? Nee, dat kan hij. Maar hij kan wel spelen. Hij kan wel een jaloeren spelen. Dus, en je moet ik even goed op passen. Dat moet je ook een ding doen. Net alleen nog bij de spelers binnen de nederige blessures. Ook de technische staf is net volslaan. Neem bij gelijk Sandor van der Heijden. De assistent-trainer had weer een veromslag gewoon en zit ziek thuis. Het is in bloot een trieste, dedicate kwestie, maar Henk de Jong moet er wel iets over zeggen. Ja, vooral op menselijk gebied. Dat Sander er net is, dat ben we nou ondertussen, dat hebben we een maand meemaken. Hè. Dit is voor mij de 20e wedstrijd. Dus dat redden we wel op. Hè. En Sander is toch net te vervangen. Hè. Dus daar hoef ik net nog over te komen. Dat pakken we mooi zelf op. Maar het is gewoon voor Sander zelf, menselijk. Dat is... Ja, dat weer echt heel vervelend. En Sander krijgt nou eerst gewoon rust. En we zien hoe lang. Meestal moet ik net de bellen en ik niks over hem zeggen. Let hem, dat is ook op eigen verzoek, let hem lekker zien gang in, let hem lekker uitrusten. En dan zien we ooit wel wat er wegkomt. En dan is er nog die keeperstrainer, Peter van der Vlag. 8 dagen vollien wie het knal, letterlijk knal in de Achillespees. En dan weet je, hij is eruit. Ook daar moet een oplossing verzocht worden. Er is een interim oplossing en een definitieve oplossing. Dat is Randy Sanchez. En dat is een jongen die had een keeperskwallen. Is dit heel goed bekend. Had aardige keepers onder zijn hoede. En die komt via Pascal. En volgende week komt Etienne Stomp weer om van Curaçao. Die jongen komt uit Drachten, die ken ik ook al mijn hele leven. Is ik een kwaliteitsjongen. Die pikt het volgende week weer hoor. En misschien kunnen we wat met hem beiden. Want wie toch niet is, misschien kunnen we het oorlogweken oplossen. Hè? Dat we dan met de warming-ups betrekken we de keeper erin. Maar alles geeft hem kwaliteit. En toen hebben we ik maar de directie. Ik zei, jongen, ik wil graag een keepertrainer erbij. Nou, die stond voort weer achter me. Dus Fouke had contact opgenomen en die had het regelen. Nou, en dan hebben we het goed voorgekomen. Keepers, alles moet serieus naar worden. Alles in je ploeg. Peter van der Vlag, de man die dus met een Achillespeesblessure thuis zit. Nou, net heel dat thuis zit, want hij wie even bij de training. En vanzelfs gaan we het er even mee horen. Neem u, Peter, even mee naar dat moment van 8 dagen vollien. Wat gebeurde er eigenlijk precies? We waren bezig met een aanvalsvorm en ik speelde de bal in. En er komt een bal op me afrollen. Ik doe 2 pasjes achteruit en ik hoor een knal. Ik dacht eerst Jamie Jacobs die is aan het hoeren. Die staat achter me en die geeft me een tik in de kuit. Maar ik keek achterom en ja, toen voelde ik het. Ik zeg tegen de jongens, het is klaar, het is over. Pees gescheurd. Ja, het is nu zorg dat goed herstelt. En ik zit nu in het gips, dus na de eerste week. Ik moet 6 weken gips en dan hopen dat ik weer wat kan. Dit is hoe je, als je staat, de dag doorbrengt? Dit is hoe ik het doorbreng als ik sta inderdaad. Maar ik moet zeggen, ik heb nu een week gelegen en ik voel alles behalve mijn Achillespees. Dus ja, ik word gewoon stijf op andere plekken. Hè. Armen beginnen me pijn te doen en mijn kuit. Ja, het is allemaal even wennen. Met douchen ook, je staat op 1 been te douchen en dan, het is behelpen. Maar ja, het is zeer lastig. Het komt allemaal in de beslissende fase. Het komt in een fase die misschien wel eens heel leuk kan uitpakken. Daar wil je toch bij zijn, man? Ja, daar wil je zeker bij zijn. Ik bedoel, daar doen we het voor. Daar hebben we nou al 2 jaar voor gestreden. En nu moeten we het afmaken en dan wil ik er zeker bij zijn. Ik bedoel, als ik dan maar weer kan springen. Hè? Een man die er echt net is, dat is Jairzinho Antonia. Hij speelt in deze week 2 interlands met Curaçao. De eerste wie prima. Een dikke oorwinning, een doelpunt, een assist, dat is geweldig. En op de dag dat Cambuur speelt in Rode JC staat Jairzinho Antonia met zijn Curaçao in Guatemala te spelen een WK-kwalificatiewedstrijd in Cuba. Nou ja, alle reden om toch maar eens even via de technische middelen die we nu hebben contact te zoeken met Antonia, die een geweldig avontuur beleeft.
Dat ziet er goed uit hoor. Ja, en aan de achterkant, die kant hebben we het hotel. Ja, we mogen niet klagen, Ja, dit is lange tijd geleden voor mij. Ik was bijna 1,5 jaar afwezig vanwege wat blessures en ook het corona. Dus ja, was wel heel speciaal om weer een wedstrijd te mogen spelen voor mijn eiland. Ja, sowieso met de nieuwe bondscoach is een grote eer om voor hem uit te komen. Ik heb toch al jaren naar hem opgekeken. Wat hij met teams en ook met landen heeft bereikt. Zeker in het bijzonder Zuid-Korea, wat hij met zo'n klein land toen heeft gedaan. Dus ja, dat is natuurlijk heel mooi. En sowieso om gewoon met die jongens te zijn. Wij zijn echt één hechte familie. En ja, het is altijd lekker om gewoon met hun te zijn. En, ja, op je eigen eiland, lekker in de zon. Lekker je wedstrijdje spelen met onze eigen mensen, zeg maar, achter ons. Ja, het is heerlijk. Het is echt heerlijk. Een mooie overwinning, een doelpunt, assists. Dat was een heerlijk potje voor jou, denk ik, of niet? Ja, zeker. Het was een mooie wedstrijd. Ik had veel ruimte. En ja, sowieso zit ik de laatste weken wel lekker in mijn vel. En ja, dat bleek gisteren ook weer. Gelijk na 17 seconden, geloof ik, zette ik druk. Waaruit mijn tegenstander die bal heel vreemd de 16 inschiet. Junior Bacuna kon intikken. En ja, daarna bij de volgende 2 goals ook betrokken. 1 op maat gezette voorzet en eentje die een beetje in de kluts ook voor Bacuna zijn voeten viel. En ja, net voor rust scoorde ik zelf. Dus ja, was wel heel lekker voor mij. Was ook een bijzonder doelpunt voor jou, toch? Bijzonder in de zin van? Ja, was het niet je eerste interland goal? Ja, ja, klopt. Ja, het was mijn eerste interland goal, ja. Dus ja, was zeker bijzonder. Ik zou zeggen, heel veel succes tegen Cuba. Yes, hartstikke bedankt. En dan zien wij elkaar volgende week weer, denk ik, als je weer in Leeuwarden bent. Ja, zeker. Komt goed. En ons af hier dit Cambuurjournaal. We zijn rap weer, want Cambuur speelt dus snijn in Rode JC in Kerkrade. En dat betekent dat het Cambuurjournaal de man die weer is. En dan verzels ik maar een wijdwijdige samenvatting van die wedstrijd. Cambuur uit bij Rode JC. Altijd lastig. Graag op Mandy.